Opsterloon, een gemeente met goed 30.000 inwoners. Op 9 maart mag meer dan 23.000 van hen een stem uitbrengen. In het stemhokje kiezen uit 5 bekende partijen uit de landelijke politiek. 1 provinciale partij en 3 lokale partijen. De nieuwe partij Betrokken Anders Samen. De links-progressieve partij Opsterlanders. En de grootste partij van de gemeente Opsterlands Belang. Al 44 jaar dwaande in de Opsterlander politiek. Nou, ik ben de laatste 2.500 van de 15.000 die we bezwaar laten huis en huis in Opsterland. Maar de meesten moeten natuurlijk wel weten waar ze op stemmen. Hier hebben we dan een spandoeken lezen die we opzetten. Nou, wat is het dan al klaar? Dan kan de verkiezingen wel beginnen, want wij zijn er klaar voor. Maar nog een dikke 2 weken te gaan in de campagne in volle gang. Opsterlands Belang doet het goed. In de laatste 12 jaar zitten ze zelfs in het college van BW in Opsterloon. Ze zijn net verrast door de opmars van de lokale partijen. Dus als er onvrede komt in het Nederland, dan ziet men dus meer de lokaliteit op. En dan hopen de mensen binnen het er net mee is. Die zeggen, ik doe het beter als een oor, ik ken het beter als een oor. En daarom richten ze zelf een partij op. Toch is het zwaar goed het grote aantal lokale partijen. Dat zorgt het voor onenigens en versnippering. Zo, wij zitten nu met ChristenUnie, met 2 en met CDA, met 4. En wij met 7 met zo'n het nog 6 worden. Dus hebben we dat college. Maar stel je voor, als er nog straks dus partijen komen inzet en nog meer inzet, dan zullen we spreken, dan wel een college voor u met elkaar uit 4 partijen. Nou, dan kan we geen 3 wethouders horen. Op 9 maart weten we meer.